Extra opent met het bericht dat veel werknemers op Curaçao de afgelopen dagen een klacht hebben ingediend over de werkwijze van hun werkgever. Dat zegt het hoofd van de dienst Arbeid Randolph Gijsberta tegen de krant. Alle zaken zullen volgens hem worden onderzocht. Volgens de dienst nemen veel werkgevers door de coronacrisis abrupte maatregelen zonder vooraf de juiste informatie te zoeken. Daarbij proberen sommigen de wet te omzeilen, aldus Gijsberta. Hij zegt dat sommige werkgevers bijna wanhopig lijken te zijn, anderen handelen gewoon te kwade trouw. Volgens epidemioloog Izzy Gerstenbloed is het belangrijk dat iedereen zich de komende 2 weken aan alle maatregelen houdt. De komende 14 dagen zijn uiterst belangrijk, aldus Gerstenbloed. Alleen als iedereen zich aan de regels houdt, kan verdere verspreiding van het coronavirus zoveel mogelijk worden tegengehouden. Hij doet een dramatische oproep aan de burger om gehoorzaam te zijn. 4 Curaçaose vissers die dit weekend zijn opgepakt in de territoriale wateren van Venezuela bevinden zich in grote problemen, zo schrijft de Extra. Ze werden opgepakt op 2 verschillende boten die binnen de territoriale wateren van Venezuela waren. Volgens de Extra worden de vissers, 4 Curaçaoënaars en 1 Venezolaan, verdacht van mogelijke smokkel van benzine, sigaretten, whisky en mogelijk drugs. Curaçao is in lockdown en dat betekent volgens minister van Justitie Quincy Kirigori dat de komende tijd streng wordt gecontroleerd dat winkels die niet open mogen ook daadwerkelijk gesloten blijven. Volgens hem zijn snacks vaak een probleem omdat mensen niet alleen daar komen om iets te kopen, maar ook blijven hangen. De minister geeft aan dat er hoge boetes kunnen worden uitgedeeld aan mensen die zich niet aan de regels houden en dat geldt ook voor restaurants, winkels en andere zaken, aldus Kirigori.